avond. En het begon net boven achter een computer. Dat ik duizelig werd. Even een flinke shock van evenwichtsstoornis. En ja, nu lig ik op bed. Ik kreeg die duizeligheid die bleef komen. Als ik met mijn ogen naar één plek kijk, dan word ik duizelig. Ik wilde douchen, maar dat kon niet. Want dan dat wordt toch een beetje eng. Dus maar snel van elkaar gewassen. En nou ben ik toch op bed gaan liggen. Maar ik merk dat ik heel trillerig ben. Angstig. In het begin ben je daar nog niet zo bewust van, maar nu toch wel. Net ging mijn hart ging ook steviger kloppen. En dan denk ik van ja, dan zal ik toch wel een beetje richting hyperventilatie gaan. En terwijl je denkt dat het niet zo is, dat je er daar goed op let. Maar dat is dus blijkbaar niet zo. En ik merk dat ik heel snel ga verzinnen dat ik toch iets heb. En dat het iets ernstigs is. En dat je toch al denkt aan dokter. Of zelfs ziekenhuis. Maar ja, daar moet je eigenlijk niet van uitgaan. Je moet gaan even deze duizeligheid gewoon even afwachten. En kijken wat er gebeurt. Probeer goed op mijn ademhaling te letten. Rustig te blijven. Maar het is heel moeilijk om te focussen. Omdat ik nu hele koude handen heb. En dan dacht ik door mijn linkerarm licht tintelde of zo. Ik ga nu steeds meer rillen en trillen. Ik heb het niet echt koud. Maar toch wil ik eigenlijk onder de dekens. Terwijl ik eigenlijk alleen maar aan het zweten ben. Tenminste, mijn voeten zijn aan het zweten. En mijn handen zijn ijskoud. En ik leg nu weer aardig te rillen. En mijn gezicht voelde raar, mijn hoofd voelde raar. En ik denk, ondanks dat ik me flink beroerd voelt. Eng. En ook wel een beetje angstig. Denk ik, ik ga dit gewoon eens filmen. Oftewel, praten eigenlijk, vertellen. Wat ik nou allemaal voel. En toch kan ik heel slecht mijn angst bedwingen. Ik heb ook een hele droge mond. Droge lippen. Dus er zijn eigenlijk wel allemaal symptomen die bij angst horen. Trillen is een beetje af en aan. Nu ben ik weer aardig aan het trillen. Op een ander moment kan ik het weer een beetje loslaten. Ik denk toch dat dan, wat ik hoor van vertellen, dat de adrenaline is, die door je lichaam heen giert. Ja, dat voelt wel bizar. Ik kan niet geloven dat het met je doet.
En al die enge gevoelens. En oncontroleerbaar waarschijnlijk ook. Die maken je toch allemaal angstig. Nou, ik hoop dat het snel weggaat. Dit voelt gewoon heel, ja, niet fijn. Maar ik vond het wel fijn om even te vertellen tegen mijn telefoon. Of wie dit ook mag luisteren.